Icoon Afsluitdijk is een bijzonder project. En kunstenaar Daan Rozengaarde is maar wat grusk dat hij er een werkje mocht. Op het moment dat je aan dijken begint, eigenlijk mag je ze niet aanraken. Hè? Ze zijn heilig. Dus in die zin was het eer om aan te werken en juist toch wel iets te doen zodat dat ding meer onder de aandacht komt. Want op dit moment is die gewoon te veel verborgen. Om de Oosterdijkse in te litten werkt het Rozengaarde met jacht. Zij is de windvogel een eerbetoon aan Wubbo Okkels. Draken die stroom opwekken zorgen hier voor een spectaculair beeld in het Tjuster. Het lichtpoort is vooral in het Tjuster goed te zien. Door haar een koplampen worden automobilisten tracteren op een letterlijke poort van jacht. Het is niet zomaar een stukje grond. Nee, het is onze identiteit, het is onze icoon. Maar ik denk, maar goed, dat mogen mensen zelf beoordelen vanavond, dat we juist die schoonheid van die dijk heel erg hebben versterkt. En vanuit die geschiedenis een uitspraak hebben gedaan naar de toekomst. Bij het onderdeel Glowing Nature is in het Kazamatten-museum een tentoonstelling te zien met jachtjouwende algen. Hierin en waar je fortendeel zet, dan wordt het niet eens heel licht. Het is hetzelfde effect als wat je jongens wel eens bij de zee sjoggen. Een weer die het in eerst heel erg oplucht. Nou, dat zijn de algen, micro-organismen die luchtjouwen. De jachtjouwende draken en algen binnen rond 21 januari te zien tussen 6 en half uur jongens.